Er sprake is van een grote brand bij landfill Malpais. Sinds vanochtend is er rookontwikkeling te zien bij Malpais. En uit beelden blijkt ook dat er op verschillende plekken vuur is ontstaan. Dat zorgt voor die rookontwikkeling, daar wordt aan gewerkt. Maar het is een gevolg van een situatie die een week of 2 geleden is ontstaan. Waarbij er onvoldoende machines zijn om het vuil af te dekken. Dat leidt tot ongedierte, maar dat leidt ook tot een gevaar van brand. En er is sprake van een strijd tussen Celicor en de minister van Financiën over of er nu al geld gestort kan worden naar Celicor, zodat die kan zorgen dat alle vrachtwagens die nodig zijn om het vuil af te dekken daadwerkelijk ook gerepareerd zijn. Daar wordt over gesproken, want het ministerie van Financiën wil ook eerst duidelijkheid over verschillende vragen over de financiën van Celicor. Maar in ieder geval is de rookontwikkeling duidelijk te zien, duidelijk zichtbaar en voor de omgevende, de omwonenden natuurlijk erg.